als dit koppel zit, dan kun je zo niet wegrijden. Hè? Maar dan op het laatste moment, dan zijn er van het zestal een paar die weinig zoet gemeten hebben. Die hebben onder de box gedaan. 96-07. Dan gaat hij zo hard weg. Nou, mooie balans als het gaat om de lengte wel, maar het was een beetje zwikkie, links-rechts. En maar aan het eind is hij in één keer weg. Ja, maar het wegrijden dat wil hij altijd wel. Maar op het eind zitten we altijd te stoeien met de koppel en de motor. Die zagen niet doen. Dus ja, dat blijft nog gewoon even zoeken. En ik heb nog wel een paar ideeën.